Goedendag meneer. Goedendag. Hoe ben je jongen dan? We hebben straten, hè? Ben je een straten? Ben je een strater? Ja, zeker. Zeker. Waar is dit van? Dit is van mezelf. Oh, Van YouTube. oké. YouTube. Nou, zie ik, komen we daar ook nog eens af. Ja, daarom. Weet je wel van Pol? Wat is dat? Pol? Ja, Paul Wilwan. Wat is dat? Pol? Dat is P-O Leeuwarden. Maar wat is die P en die O voor dan? Ja, dat weet ik niet. Dat bedrijf dat bestaat al straks 1 april. Bestaat het bedrijf alweer 90 jaar. Pol Leeuwarden. Ja, infrastructuur, kabels, leidingen. Oké. Maar dit ben je kabels en leidingen. Dit is de straten. Ja, misschien. Die leiding zit er Oh. ook, hè? Die is jongen. En daar trekken ze weer een kabel doorheen. Wat is dit dan? Dit glas van heel wat is dit? Ja, dat denk ik. Dat weet ik niet. Ja. Maar dan zit je heel daar op knibbels, wat is dit? Ik zit de hele dag op een Dat knibbels. meen je niet. Ik wel. Maar dat is toch hartstikke zwier voor de beulen, hoor net? Jazeker. Ja, je moet er wat kennen, hè? Ja. De ene is schilder en de andere broodjesbakker en ik ben strater. Ja. Hoe ben je er zo bij aan dan? Dacht je vroeger van ik wil graag strater worden? Toen je jong was op basisschool. Ja? Ja? Toen wil je wel strater worden? Nou, dat lag eerst niet in de planning, hoor. Nee? Nee, joh. Dat weet ik niet. Nee, dat is heel anders gaan. Oh. Kijk, je moest wel geld hebben om op stap te gaan, hè? Ja. Zie je, dan kon je bij de straters komen. Nou ja. En dan, toen in die tijd hadden we nog weekzakjes, nog. Oh, kreeg je dan poetsje maar Ja. Ja. Ja, zie je, dan kon je gelijk naar de kroeg brengen. Ja. Dat is je weg? Ja, 2 pakjes check en de rest ging naar de kroeg, nog. Wat verdikke me. Weet je dat ik op, of net? Ja, toen was het al wel, ja. Wat verdikke. Oké. Maar hij dan ben je ook al mooi met die in de strater. Ja, ik denk, ja, je of 25. Oké, maar hoe is dat nou voor het lief dan? Want dat zeggen ze dan vaak, hè? Ja, Dat op een vrij, gegeven hè? moment dan ben je Vrij, hè? vrij? Ja, zeker. Met al die minuten. Ja, oké, maar hij dan, want je zit hier op knibbel, zit er nog een goede houding denk ik dan? Ja, zeker. Voor met de handen werken. Ja, nou ja, we doen allemaal wel eens wat op de knippels, nog. Ja. Ja, dat weet ik, ja. Ik weet het niet. Ik zit net vol op de knibbels ook, maar... Nou, gaan we even een stukje verder doen. Ja, je moet nog een werk blijven zelfs. Ja. Je moet wat opleveren voor de baas. Zo is dat. En je ziet nou, je moet nog een stukje zo. Ja, ik ben er wel een stukje. En kijk, als die recht deur loopt, Ja. dan ben ze allemaal ook bij ons ook bezig. Oh, oké, dan ben je collega's. Juist. Ja, wis. Zie je, dan kun je dan gelijk even zien van hoe die het doen. Ja, nou vreemd mooi. Nou, wat is nou het mooie van het... Ja, moet ik het zeggen? Is het echt mooi om te doen? Zo van dat je elke stien die kreeg even een Ja, kijk, het is... speciale behandeling. Kijk, je moet alles op het bestaande werk weer aansluiten, hè? Ja, bliksem. Ja, dit Je lijkt wel. houdt hij een klein beetje hoger. Nou ja, die maat die komt straks, die heeft een trilplaat. Ja, die slaat het dan weer goed vast. Ja, Nou, dan kunnen de auto's er maar weer overheen. je wis. Ja, zo gaat het nog wat. Ja. En dan moeten we ergens over zo. Ja, maar weer ergens anders. Je wis. Ja. Ja. Maar nou ben je wel alleen op dus. Maar heel Ja, matig. Ik ben nou even alleen, hè, want zie je, maak het even, bewerk het even voor. En dan komt je maat straks. Nou, die helpt me ook weer even wat met. Je wis. Zie je, ben je met die tweeën, dan gaat het een stukje sneller, hoor. Ja. Ik moet shot er tegen gaat, je met de handen onder de werk ben hier. Zo. Ik vond je het net zo warm. Hij heeft de kant dan net. Ja, ik heb het nou alweer warm, maar Oké. het is wel koud, ja. Ja. Je ziet wel, ja, je hebt een ding om mijn knibbels vanzelf, dat scheelt dan, hè? Ja, zeker. Je zit Die niet mee. knielampjes, hè? Ja. Ja, is. Zie je maar weer jongen heen dan. En dan moet je eerst even voorbereiden en het zon en goed lezen. Ja, juist. En dan dadelijk in die stenen erin. Ja. Mooi als stenen dan net. Ja, maar dat lukt dan ook, maar dat is ook zo weer weg, hoor. Ja. Zo. Ja, is. Nou prima, wil je ook wat vertellen? Of, Ja, ik ben wel klaar, hoor. Ja, ben je ook klaar? Ja. Ja, dus jij nog een spannend verhaal te vertellen? Nee. Nou, zo. Ja? Een stukje doen. Nou, prima.
Dank u wel. Ja, alsjeblieft jongen.